dat het ook de Orca-Laga combinatie gaat zijn die hier redelijk eenvoudig naar de overwinning toevaart. Ja, dan gaat Marieke Mulder even met meer aan brand op hoek. Die zet hier een mooie klap neer. Ze heeft geen eindspurt meer te doen. Die sparen zich. En je ziet toch dat de dames van Euros die techniek onvriendelijk groeien in de dubbel 2. Het hier af moeten leggen tegen de combinatie. En hier komen ze over de finish. En dan kunnen de dames in het vorige twee metveld meteen een blik op gaan halen. En terwijl we het daarover hebben, zien we hier weer de twee mastodonten in de twee zonder die de elite 2 zonder hebben gewonnen. Die zijn weer even aan het manoeuvreren om bij dat overvolle erevlot aan te leggen. Zie dat echt